De verlengingsstationstritten in de Westereen wordt nog één keer extra ompakt. Aan de kant van de Squallestritten, ter hichte van de Rabobank en de studio van RTV NOF worden een aantal verkeersremmende maatregels toepast. Dat hebben we niet nou omdat er toch nog wel klachten kwamen dat het te hard reden was, vooral op het laatste gedeelte. En we hadden toch dat er nog een versmelling bij moest. En verderop in de stritten werd er nog wat vernauwd. Want vanuit de Squallestritten hierheen werd er toch nog vrij hard reden. Omdat het te roem is van opzet. De aanpassingen komen een aantal maanden nadat de hele stritten ompakt is. Die aanpak hier nog net helemaal het resultaat werd de gemeente en omwonenden op hopen. Er komen inderdaad nog wat klachten, vooral van mensen die hier op het laatste stukje wonen. En wij willen dat toch goed maken, want we hebben de werkgroep in dat hier afpraat dat wij graag een inrichting hebben voor 30 kilometer. En dat de verkeerssnelheid naar beneden toe zo en ook het vrachtverkeer uit de stritten waai. En dat laatste, dat gaat ook nog wat moeizaam. Maar we hopen al dat zij toch na een paar keer vers zitten hier, dat ze dan toch de roenwaai nemen, de oostelijke roenwaai is maar. Het is voor de gemeente namelijk ook net te dwan om een verkeersregelaar in te zetten om de vrachtwagens in te houden. Wij vinden deze maatregelen die we nu namen, vinden wij eigenlijk al vrij drastisch om het zo maar te zeggen. Je moet wel een beetje fatsoenlijk in het verkeer je bewegen, want als je de andere mensen niet van de andere kant komen in voorrang jou, dan wordt de boel vers zitten. Het is de bedoeling om de terugstroming wel te waarborgen, maar je moet ook wel de ruimte aan. En met vrachtverkeer wordt dat wel bemoeilijkt. Naar verwachting worden de werkzaamheden een dikke week.